Het Jep Hettinga Museum in Vuddum is 2 unieke stikken rieker. Een hoenekar en molkslieden. Er ben net een soort van deze ding meer roer. Ja, als die kar ik besjust, nou hij is ongeveer uit 1900. En in 1900 rieden er ongeveer 100.000 hoenekaren in Nederland. Nou, als dat dan een beetje omrekent naar Friesland, dan denk ik een stuk 8.000. Ze binnen skonken troch Sieberen van de Zwaag. Hij kocht ze eer van het Landbouwmuseum in Vinkleester dat ze jarenlang stien. Maar dat museum bestaat al een skofke net meer. Het stiet bij mij in het schippenhok onder het oordak. En ik ben toch wel 2 bijzondere zaken, denk ik, hoe de Friese geschiedenis. En dat het hier zo'n mooi plak kregen heeft, dat ben ik tegenwies mij. Ja, ze nemen deze combinatie, nemen ze ook wel het paard, het hinder van de eermen. Dus er waren een hele soort mensen, ja, en die konden net een hinder betalen, maar die hadden dus wel een hoenenkarre. En dan kist het wel zien. Nou, de karre zelfs, hij is lichter als een boerenwijn, dus hij is een goedkeper. Nou, een hoen die iets krijgt even wat minder als dat een hinder dat doet. En daarom just die hoenenkarren, ja, eigenlijk een hele soort bij de bakker en bij de slachter en later bij de groenteboer. Het Jep Hettinga Museum had speciaal voor de nieuwe onwezen een nagelnije expositie om te maken. Ze binnen heel wies maar de nieuwe stikken. Nou, in dit museum laten we eigenlijk het verhaal zien hoe de mensen echt vroeger leven en wennen op de terpen, zeg maar. En ja, maar deze 2 objecten erbij die echt zeer uniek binnen, completeert dat het hele verhaal heel mooi, denk ik. De hoenekar en molkslieden binnen dit weekend voor het eerst in het museum te zien.